Ik ben de Belgische coördinator voor de Zeitgeist Movement Belgium. Ik heb de website opgericht in 2010, eind januari 2010. De beweging zelf is eigenlijk op dat moment officieel begonnen, laat maar zeggen. De positie die de mensen bekleden, er zijn niet echt posities beschikbaar, gewoon hoofdzakelijk, het is een coördinatorschap. En daarmee bedoel ik eigenlijk vooral een beetje de spokesperson, één persoon om naartoe te gaan die eigenlijk volledig op de hoogte is van alle zaken binnen de beweging. Daarop hebben we eigenlijk sowieso 2 backup coördinatoren. Als er met iets zou gebeuren, je weet het nooit, die dus alle toegangen hebben, zodat we een goede redundancy hebben, een goede backup alleszins van de zaken. Wat we sowieso doen, lichte evenementen. De beweging zelf is eigenlijk nogal traag begonnen. En de evenementen die we toen hadden, waren ook nogal kort of niet zo heel succesvol. De eerste Z-days bijvoorbeeld waren nogal, het is een begin. En we leren eruit. Voor de toekomst sowieso zijn er veel zaken waar we kunnen aanwerken. En samen met de hele beweging proberen we het beste van te maken. Een internationale samenwerking is momenteel nog niet echt aan de orde, aangezien dat we onze eigen winkel moeten opkuisen of organiseren, een degelijke structuur van maken. Maar daarvoor hebben we momenteel nog iets te weinig mensen die er tijd genoeg voor kunnen maken. En dat is een van de moeilijkheden in deze maatschappij. We zitten allemaal vast met onze 38 tot 40 of meer uren een week. Dan kom je thuis, heb je nog je huishouden, je kinderen, gelijk wat, die je nog een aantal uurtjes bezighouden. En dan is het moeilijk om nog die extra energie te vinden om effectief voor zoiets te werken. Ik denk dat we sowieso, als ik kijk naar de stand van de zaken vandaag, er is een groei en de mensen die erbij komen zijn beter op de hoogte en minder, er is nog altijd misinformatie sowieso, maar die misinformatie proberen we zo goed mogelijk, vooral van in het begin de eerste berichten die we van die persoon dan krijgen, wordt meteen duidelijk uitgelegd wat de mogelijke fouten zijn en hetgeen dat zij zien wat de beweging zou kunnen zijn, of wat de beweging is. En op die manier proberen we toch zo snel mogelijk, zo duidelijk mogelijk te zijn, dat er geen misconcepties bestaan en dat we de beweging zo integer kunnen houden, zo integer mogelijk kunnen houden als dat we willen. You have talked a bit more than about yourself, have you? Yeah. You talked about the movement as well. Yeah. Have you talked about the movement in Belgium enough? The second question was to be... The history thing, yeah. Well, I actually did some history stuff. Yeah, that's what I understood. Theoretically the second question is about what you do in the movement and why you support it and the resource-based economy. Why do you think this is something good? De Belgische beweging zelf, ik sta daar natuurlijk volledig achter, anders zou ik er nooit zoveel tijd in steken, want het neemt praktisch al mijn tijd, al mijn vrije tijd in om het volledig te organiseren. Mijn motivatie om daarin te blijven werken is het resource-based economy model. Momenteel zie ik ook nog niet veel andere zaken die het kunnen, of die eraan kunnen toppen. Want het is een systeem van constante verbetering. Dus dat is iets, de wetenschappelijke methode is daar een zeer belangrijk onderdeel van. En eigenlijk de basis van resource-based economy. Constant willen verbeteringen maken
op zoek gaan naar de fouten en constant de laatste nieuwe informatie, up-to-date, altijd. Als we kijken vandaag ook en alles wat we doen, de laatste informatie is belangrijk om een nodige beslissing te kunnen maken. Nu, persoonlijk heb ik problemen met problemen. Ik ben het niet eens met hoe beslissingen worden gemaakt. Beslissingen zijn vooral een uiting van een mening dat iemand heeft. Niet bepaald iemand die genoeg kennis heeft over de zaak om daar een mening over, of een geldige mening over te kunnen uiten. Daarom, een van de belangrijke punten in de resource-based economy is het komen tot die beslissingen. En geen mensen in macht, er zijn geen mensen die het u gaan zeggen hoe het moet. De antwoorden komen gewoon automatisch naar boven gedreven. Het wordt duidelijk en vanzelfsprekend. En dat is de beste manier om eigenlijk beslissingen te maken, gewoon tot beslissingen komen door het gebruik van de wetenschappelijke methode. Want de wetenschappelijke methode laat u ook toe om dus de laatste informatie te gebruiken op het moment waar het nodig is om een beslissing te maken. En niet gewoon een heel publiek mensen willekeurig gaan aanspreken om hun mening te uiten over hoe ze denken dat iets of wat voor gekozen had moeten worden, of wat zij denken de beste mogelijke manier is om bijvoorbeeld een brug te bouwen, of om bijvoorbeeld grondstoffen te innen. Het is de enigste logische manier eigenlijk. En vandaag zien we het te weinig in de werkelijke maatschappij. Nu, resource-based economies, het lijkt voor veel mensen iets alien, iets buitenaards, maar in feite, resource-based economies bestaan vandaag over de hele wereld. Je kan het eigenlijk zelf zo gaan zien dat elke huishouden een resource-based economy heeft. De mensen, de ouders en de kinderen bijvoorbeeld, er worden aankopen gedaan en dit zijn dan de resources beschikbaar in het huis. En daar moet er intelligent mee omgesprongen worden, want je hebt maar een beperkt hoeveelheid budget om die resources te krijgen. En dat budget is eigenlijk, kan je zien zoals de bronnen op deze planeet. Dit is het budget die je hebt, met de bronnen die we hebben op deze planeet. Dus je moet ermee intelligent omgaan om effectief te kunnen duurzaam zijn en om te kunnen garanderen dat er genoeg zal zijn voor iedereen. Want onintelligent omgaan zou bijvoorbeeld verspilling teweeg brengen. Heel veel zaken dubbel maken, redundancy is een vijand op dat vlak. We moeten gewoon zeer efficiënt omgaan met de bronnen. Je gaat ook bijvoorbeeld niet aan je kinderen geld vragen als ze graag een snoepje willen of hun avondmaal of ontbijt. Je gaat ze ook geen geld vragen als je voor hen de pampers ververst of de kamer opmaakt. Je werkt in de resource-based economy, je werkt voor het goede van dit micro gemeenschapje thuis. En dat is een van de voorbeelden. Bijvoorbeeld, we gebruiken veel het voorbeeld van de NASA ruimteschepen. Dat is dan ook op hun eigen resource-based economies. Neem nu het er vandaag tot NASA iets op een planeet wordt ontdekt waar mogelijk leven kan, menselijk leven kan overleven daar ter plaatse. Dan wordt er niet meteen met geld gewerkt. Er worden gewoon grondstoffen gevonden en gewerkt en wordt hetgeen dat er nodig is, wordt gebruikt om effectief zaken te maken. En er komen geen politicus bij te pas die gaan zeggen, we moeten zo'n infrastructuur bouwen. Nee, het wordt uitgedacht, uitgepland en volgens de wetenschappelijke methode kom je tot de beslissingen om effectief die zaken te realiseren. En dat is voor mij een van de belangrijke overtuigingen om naar een resource-based economy toe te gaan. If you could talk about now some of the maybe history of the Belgian movement, but focus on the things that, because you said you have some films from. Do you have any films like from the Z-Day or something like that? You could also talk about that, especially the things that are important and that you have some video of, so then we can kind of when you you can put the video
and your audio Yeah. as a And commentary. the moving forward projection. Mhm. Okay. So what was the question? Well, Exactly. about the history, Just the present, and history. the future of the movement. And the in future. Belgium. Okay. De geschiedenis in België. Stop. I have to do it every few minutes. De geschiedenis in België is nogal beperkt. De hele beweging, de hele Zeitgeist Movement, bestaat eigenlijk nog niet zo heel lang. In België bestaan we dus sinds 2010. De evenementen die we dus tot nu toe gehad hebben, zijn niet extreem groot. Maar wel, we hebben wel een aantal succesvolle evenementen gehad, zeker. Onze eerste Z-Day bijvoorbeeld was een redelijke chaos, laat maar zeggen. Het was ook niet per se door iemand binnen de beweging georganiseerd. We waren nog heel jong, we waren nog aan het zoeken achter goede structuur, of eigenlijk niet effectieve structuur zoeken, maar tot die structuur komen in feite. En daarvoor heb je de juiste tools nodig. En aangezien het voor de meesten van ons allemaal iets nieuws is, kan het even duren tot je iets gevonden hebt. Momenteel hebben we wel een aantal ideeën en een aantal betere ideeën over hoe we zaken kunnen doen en hoe we het ook effectief doen. Dus evenementen die gevolgd zijn, zoals bijvoorbeeld de Belgische première van Zeitgeist Moving Forward. En die hebben we in Gent gehouden, in de cinema, de Sphinx. En daar hebben we eigenlijk, we waren heel erg onder de indruk van de hoeveelheid mensen die opgedaagd waren. Ik denk dat we iets van een kleine 180 man hadden. Volledig buiten onze verwachting, want we hadden eigenlijk oorspronkelijk een zaal van 50 geboekt. Dus hebben we heel snel moeten terug contact nemen en hopen dat er een grotere zaal beschikbaar was. En zo zaken, dat is een grote motivatie om te blijven doorgaan, want je krijgt dan de steun, je krijgt dan heel veel moed van de mensen ingesproken die echt achter u staan en ze weten en we herkennen ook, niet iedereen heeft genoeg tijd om daar effectief alles in te steken, maar op die manier motiveert het u wel, motiveert het mij alleszins toch, om volledig te blijven ervoor gaan. In de toekomst hebben we nu dus, we hadden eigenlijk na de Zeitgeist Moving Forward in maart genoemd de Z-Day, een iets meer formeler evenement, iets meer formeler, ja. Daar ligt de nadruk vooral op het presenteren van de ideeën en eigenlijk de overdracht van die ideeën zo gemakkelijk mogelijk maken, zodat de mensen effectief kunnen volgen wat er vandaag plus of min gaande is en of waar het probleem werkelijk liggen, de echte oorzaken en hoe we met die kennis iets beter kunnen maken. Eigenlijk een niet definitief plan, maar een idee, logisch gevolg van hetgeen dat we herkennen vandaag. Dus op de Z-Day zelf hadden we een aantal presentaties. We hadden een Nederlandse presentatie, 3 Nederlandse presentaties, waar dus een aantal van de mensen van onze beweging eigen zelfgemaakte presentaties hadden en die daar getoond hadden. Zelf gepresenteerd natuurlijk. De opkomst was natuurlijk niet zo groot als de Zeitgeist Moving Forward, aangezien het entertainmentniveau van de film en de nogal grote populariteit op internet door de vorige films. Maar al bij al sowieso een zeer interessante dag. Je veel interessante mensen leren kennen. Mensen die ook sowieso, juist hetzelfde als op Zeitgeist Moving Forward première, die moed inspreken, die zeggen, die echt congratulating, laat maar zeggen, die u echt geluk wensen met de verdere ontwikkeling van de beweging. En in de toekomst zien we het ook alleen maar beter en beter gaan. We hebben meer en meer ervaring met evenementen, met voorbije evenementen. En dit
geeft ons dan ook weer extra die kennis om het te kunnen beter maken in de toekomst. En momenteel zijn we dus het Zeitgeist Media Festival aan het plannen. De planning is eigenlijk rond, maar het ziet er goed uit. En de meeste mensen die betrokken zijn in het evenement zijn dan ook effectief volledig geëngageerd en willen er volledig voor gaan. Ideaal voor ons en getuigt ook van de motivatie die nu meer en meer naar boven aan het komen is binnen de beweging. We zijn momenteel eigenlijk met een kleine 600-tal op de website geregistreerden en op Facebook zitten we nu aan 700. En stilletjes aan beginnen de mensen, want natuurlijk registreren dat is geen direct gevolg of geen directe, daar is er gelinkt naar meteen mensen die volledig actief zijn. Het getuigt gewoon van de bewustzijn en de mensen die effectief de zin hadden om op de website te komen en om daar iets achter te laten, een e-mail. Dat is nogal persoonlijk altijd, dus we weten een aantal bepaalde percentage daarvan, dat is sowieso altijd een lager percentage. En dus in de toekomst, we kijken uit naar nieuwe evenementen die we gaan houden. Het gaat alleen maar beter worden. Het ziet er goed ook, het ziet er ook zeer goed uit. We beginnen ook, we hebben geluk eigenlijk met de contacten die we hebben. De mensen die we allemaal gecontacteerd hebben om effectief samen te werken. En dan heb ik het over mensen van de stad, de diensten, andere mensen van organisaties die kunnen helpen. Die zijn ook, als we een beetje hen vertellen over de ideeën van de resource-based economy en de Zeitgeist movement, die zijn dan ook meestal voor te vinden, want wie wil er nu niet een betere wereld? En ja, dat is hetgeen waar wij eigenlijk volledig voor staan. En we hopen dat we in de toekomst daarmee de mensen ook kunnen motiveren om er een beetje tijd voor te maken om het bewustzijn te verspreiden ervan. Oké. Change the theme. How long have I been talking? But there's many things here that need to be edited out because I repeated some things I didn't say correctly. Well, it's your problem. Yeah. Like, hey, this guy from Belgium is kind of inarticulate. What's wrong with him? Today is the 8th. Today is the 8th, right? Mm-hmm. IKEA pencil. Yeah. Sharp. Okay, ready? Yes. So now would be the talk about the political, social and economical situation of Belgium. In België heb ik eigenlijk niet zo heel veel kennis van wat er hier gaande is. Ja, we weten allemaal natuurlijk dat er problemen zijn met de regeringen en dat we nog steeds geen regering hebben. Nu sowieso, mijn interesse daarin is ver te zoeken. Aangezien mijn overtuiging van de hele resource-based economy is het moeilijk om mij te motiveren om effectief daar interesse voor op te wekken. Want het is overduidelijk dat politiekers eigenlijk geen problemen kunnen oplossen. Ze zijn helemaal niet opgeleid om problemen op te lossen. Aangezien problemen eigenlijk van technische aard zijn. Het zijn niet de politiekers die voor uw auto zorgen of de mechaniek van uw auto of elektriciteit. Of de frigo's die uw eten kunnen bewaren. Politiekers hebben daar niets mee te maken. Het is zo absurd om te denken dat in een democratie, zoals het vandaag bestaat, en mensen effectief werkelijk ook zo in geloven, dat u iemand kan verkiezen die u vertegenwoordigt, maar er is niemand die u zo goed kan vertegenwoordigen als uw eigen, als uzelf. Het hele idee vind ik dus absurd van politiek.
Ik vind het ook volledig achterhaald. Nu, het is misschien wel nodig geweest, aangezien we nog heel wat sociale evolutie nodig hebben en de sociale evolutie daar zeker mee kan te maken hebben. Maar we zijn daar nu al, vooral met de technologische evolutie ook, dit hebben we al lang voorbij gestreefd. We hebben geen mening nodig van iemand in de politiek om bijvoorbeeld een brug te bouwen of hoe we de meest efficiënte energietechnologie kunnen ontwikkelen. Want dit zijn werkelijk de vooruitgangen van de maatschappij. Het is technologie, het is door technologie dat we effectief beschaafder zijn geworden. Hadden wij de eerste stoomengine, de stoommotor niet ontwikkeld. Ja, dit zijn gewoon voorbeelden. De stoommotor is misschien geen ideaal voorbeeld. Maar als we vandaag gewoon rondleven met knotsen en pijlen en bogen, geen elektriciteit, geen water uit een kraan, geen auto's, geen transportatiemiddelen. Dat is dat is de beschaving. De beschaving is de stand van technologie. En daar heeft er geen enkele politiek mee te maken. Dus ik geloof niet in het effectief oplossen van problemen door politiek. En als je vandaag goed kijkt, veel oplossingen zijn er ook niet geweest. Nu, het heeft een nut gehad, maar het kan veel beter. En die mensen zijn helemaal niet nodig. We kunnen die mensen bevrijden van een stresserende job. En we kunnen die hen laten doen wat ze eigenlijk graag willen doen. Misschien willen ze liever tuinieren dan aan een bureau zitten, uren aan een stuk, om te proberen overeen te komen met iemand anders die een mening heeft ook over zaken. En daarmee te discussiëren tot je tot een beslissing komt. Maar ik geloof niet dat je op die manier een beslissing kan komen. Het is een wetenschappelijke methode die u effectief kan helpen, of die effectief tot een antwoord kan komen. Technologische vooruitgang zijn eigenlijk de zaken die belangrijk zijn voor sociale evolutie, voor hoe beschaafd we zijn. Het is de beschaving, technologie. Het lijkt allemaal heel technocratisch, technologie. Je heeft het enkel over wetenschappers en zo, en niet meer over politiekers. Nu, je kan het niet ontkennen. Dit is gewoon het gevolg. Dit is gewoon wat beschaving is geworden. Door dit zijn we zo ver gekomen. Okay. Now, didn't answer that quite well, but okay. Generally, anyway, I won't be able to use the whole interview. Yeah. Just, parts of it from everybody. Yeah, the best parts of everybody. Like, hello. Mike, Nick, Isk. Now the thing about the transition from this system to the next. Hoe ik een transitie zie, ik geloof sowieso niet dat er een vast plan is. Geloof dat er een vast plan kan bestaan, is denk ik onmogelijk. Er zijn veel te veel variabelen in de wereld om effectief zoiets te maken en te ontwerpen. We zitten met heel veel verschillende culturen, met heel veel verschillende achtergronden. Het is onmogelijk om alles te kunnen rekening houden in één simpele formule. Maar hoe ik een transitie zou kunnen zien, is ten eerste misschien dus specifiek geld vrijmaken om technologische vooruitgang te stimuleren. Zoals bijvoorbeeld de energiesector. Te proberen sowieso de eerste stap zich te ontkoppelen van niet duurzame bronnen zoals steenkool of gevaarlijke bronnen zoals uranium. Dit zijn zaken, als we daar geld in steken om de energiesector
stabiel te kunnen maken en volledig afhankelijk. Zodat er daarin ook minder arbeid nodig is, minder mensen en minder onderhoud, dus betere energiesystemen. Dan kunnen we hier al heel wat vrijmaken, heel wat mensen vrijmaken. En aangezien we dus door betere energiesystemen een overvloed creëren van energie, dat is de basis van de vooruitgang. En op die manier in feite kan je dus beginnen stilletjes aan mensen te bevrijden van jobs die eigenlijk nutteloos zijn, zoals administratieve departementen. Die mensen dragen effectief niets bij tot de vooruitgang van onze maatschappij. Ze zijn er alleen maar om een bepaald systeem in stand te houden. En ja, het is overbodig en we kunnen die mensen bevrijden. We kunnen het eigenlijk vandaag al doen, maar er is een transitie nodig. Mensen kunnen niet van de ene dag op de andere in een heel nieuw systeem gegooid worden. Alhoewel, daar zit je een beetje met het kip-en-ei probleem. We weten dat het menselijk gedrag grotendeels gevormd wordt door de omgeving. En als we de omgeving veranderen, zal het menselijk gedrag ook volgen. Dus ja, als je effectief mensen dropt in een soort resource-based economy, dan zullen die zich ook aanpassen. Maar zoiets kan niet massaal gebeuren. Want dan ga je terugvallen op de oude ego-systemen die macht willen. Die willen bovenaan staan, die de alpha-posities willen innemen, omdat ze met nog de oude noties zitten van het systeem. Dus, dat is eigenlijk een referentiekader. En zoiets kan niet in een grote massa. Het is maar een mening. Het is niet een wetenschappelijke methode dat ik gebruik hiervoor, maar er is geen vast plan. En ik denk wel dat het er ergens met die idee kan gewerkt worden. Stilletjes aan mensen beginnen bevrijden. En dan kunnen ze in feite effectief werken aan hun passies. Wat ook een zeer belangrijk onderdeel is, dus ik had het over energie, is dus opvoeding, dus opleiding vooral. Dus de mensen die nu opleidingen geven, leraars, zijn misschien niet altijd even goed vergoed in het systeem. Dus daarvoor is dat er ook geld moet gecreëerd worden om hen meer middelen te geven, zodat ze ook, want het is een zeer stresserende job in bepaalde gevallen, om hen, momenteel zitten we vandaag natuurlijk met geld als een motiverende factor. We kunnen niet leraars in landelijke situaties, of als ze thuiskomen na een stresserende dag, we kunnen die mensen niet in een situatie steken waar ze thuis ook nog eens gestrest zijn. Dan komen ze met die stress naar school en wordt die stress geprojecteerd op de studenten. Dat is een negatieve draaikolk. Iedereen wordt erin opgezogen en de resultaten zijn misschien niet altijd even interessant. Er zijn een aantal zaken die wel belangrijk zijn om te hebben voor een transitie, zeker. Zo zie ik het ongeveer. Ja, ongeveer. Het zijn een aantal onderdelen. Dat is zeker niet het volledige beeld. Dus, Oké.